De Tom Olie. In het stadje Jabaloo leefden rijke Bessie, coole sheriff en domme Slampie. Rijke Bessie had een enorm groot huis, veel mooie schilderijen en dure meubels. Ze kon enkel maar aan geld, geld, geld denken. Ik ben toch de rijkste vrouw, ik krijg je handtas. De sheriff was heel cool. Iedereen vond hem geweldig. Hij had enkele honderden boeven verslagen. Hij was de superheld van het dorp. Ik ben cool! Ik versla boeven! Slampie was een beetje dom. Hij wist nooit wat er gebeurde. Hij drank enkel cactusmelk. Hij vond geen enkel drankje lekker. Slampie was ook de ober van het saloon Jabaloo. Appelsap voor wie? Ik mis fruitsap. Stomme ober. Rijke Bessie was de baas van het saloon Jabaloo. Op een dag vroeg ze aan domme Slampie en coole sheriff om een paal voor haar saloon te zetten. Ze wil er graag een vlag aan hangen. Please! Ik weet niet hoe ik een paal in de grond moet zetten en ik ben te lui. Ik wil dat wel doen. Slampie vond het maar niks. Hij wist ook helemaal niet hoe hij een paal in de grond moest zetten. Dus ging hij aan de kant zitten mokken. Ik heb geen zin. Sheriff wou wel wat bijverdienen. Stiekem was hij ook wat verliefd op Bessie. Hij vond het dus een super plan en begon meteen te graven. Ineens kon de sheriff niet meer dieper graven. Hij botste met zijn spade op iets hard. Hij zag dat er een ton vol olie in de grond zat. Wat is dat hier? Een ton olie? Je moet weten dat olie heel erg duur was. Sheriff vond dat hij al zo hard gewerkt had dat de olie voor hem was. Ik heb gewerkt, dus de ton is voor mij. Maar Bessie had alles gehoord en kwam naar buiten gehold. Natuurlijk wou ook Bessie graag de olie hebben, want Bessie wou alles hebben dat duur was. Nee, het is voor mij. En zo begonnen de twee ruzie te maken. Ik heb hard gewerkt. Nee, die is voor mij. Nee, voor mij. Nee, die is voor mij. Nee, het is van mij. Het ligt op mijn eigendom. Slampie zat nog steeds aan de kant. Hij wist niet waarover de ruzie ging. Het interesseerde hem ook niet. Hij had alleen maar zin in cactusmelk. En zolang Bessie niet in haar saloon was, kreeg hij geen cactusmelk. Hij bleef dus maar door mokken. Nee, die cactusmelk. Ik wil cactusmelk. Bessie en Sheriff besloten de ton uit te graven. Het lukte hen ook. Ze veegden het vuil van de ton af. Ineens zagen ze grote letters op de ton staan. Ze lazen Oude Lou. Bessie verschrok zich. Dat was haar man die al jaren dood was. Ton van mijn man, dus ik krijg hem. Sheriff was erg boos. Hij was vooral jaloers. Heel jaloers. Dat de ton olie voor Bessie was. Hij begon heel flauw te doen. Alle klanten van het saloon liepen weg. Ik kom hier nooit meer. Wij gaan weg uit het saloon. Wij ook. Bessie werd boos en nam haar gitaar. Bessie speelde heel erg vast. Ze wist dat Sheriff daar niet tegen kon. Dus begon ze te spelen. Sheriff kon het lawaai niet aanhoren en liep weg. Gelukkig keerden alle klanten terug nadat Sheriff weg was. Bessie trakteerde het hele saloon en alle klanten waren gelukkig. Ik wist het!